mensen, tof dat jullie kijken naar deze gloednieuwe aflevering en er gebeurt allemaal dingen om me heen. Maar vandaag komt er niet zo'n hele grote lange video, omdat ik ik kan niet heel lang in ieder geval. En we gaan niet team, we gaan vandaag een potje Skywars doen. En er is nog alles bezig, dus ik ga even ze allemaal weghalen, want ik vind het heel vervelend. En doei! Even kijken, dan kan ik eindelijk even goed kijken. En ja, dat gaan we doen. En dan gaan we hopelijk winnen. En dan pakken wij deze. En hopelijk gaan we dan winnen. Nou, en ik zeg, doe een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. En dat is ook heel fijn. En dan gaan we nu beginnen. Oh, lekker. Nou, niet echt heel lekker eigenlijk. Ja, dankjewel. Ja, een zwaardje bij mijn hand. Heb ik hier nog een keer zien? Nee, toch? Oh, heb ik lang niet meer Skywars kunnen trouwens. Oké. Okay. Gooi iemand. Oh, teringleier. Sorry hoor. Sorry van het schelden, sorry. Maar oh, irritante man. Zo moet je dat zeggen. Ja, ik hou nooit van Skywars. Daarom. Omdat iedereen zo makkelijk naar je toe kan eigenlijk, zeg maar. Dus daarom vind ik Lucky Islands leuker. Om te doen. Nou, ik heb nog helemaal geen blur of zo dat ik mijn scheldwoorden kan blurren. Zou ik eigenlijk wel fijn vinden om dat te kunnen. High five. Anders had ik het echt gedaan. Nou mensen, sorry. Maar ja, we gaan gewoon weer verder. Nou, dit is gewoon even een karma potje, oké? Gewoon karma potje was dan. Dan gaan we hier naar beneden. En hopelijk krijgen we nog iets goeds. Enderpearls zijn er heel goed in. Ik vind het altijd wel fijn, enderpearls. Wat krijgen we hier? Ik weet niet wat dit is. Jongen, hoe komt hij nou zo snel? Oh, hier komen nou. Hier komen. Nee. Ja, nu ben je bang, hè. Nu ben je bang, hè. Had hij maar niet naar mij moeten komen. Fire sword. Oh. Ik had eigenlijk een klein kaart kunnen. Nou, wat interessant. Nee, ik kill hem ook gewoon nog. Wat interessant. Maar hij dacht even mij kunnen aan te vallen, hè? Dat dacht hij even, maar dat had hij niet, maar dan niet lukt. Wat een geluid. Even kijken, en dan zeggen we... Host sub op team DD. Zo, kijk eens aan. Het begon eens een beetje zelfpromotie, weet je hoe handig het is. Kan ik hier weg? Nog niet. Was de potion zeker. Ja. Hey. Wat is dit? Frozen snowball. Handig. Nice. Ik hoor een shulk of zo, hoe die beest ook heette. Nou lekker. Gaan we lekker bouwen hier. Eigenlijk slopen deze dingen zichzelf keihard, hè. Oh, lekker. Ik kan eigenlijk niet invallen, maar oké, het is toch gebeurd. Even kijken, dan gaan we nou even lekker even beginnen. Oh, heb ik geen vreten. Oh, hier. Ja, op zich, eigenlijk heb ik nog wel genoeg eten, maar... Doe wat nog even wat anders. Zo, en zo. Hoppakee, kijk eens aan. Hoppakee. Hé, hey, wat gebeurt er nou? Oh ja. Ja, perfect. Oh, gebruik ik hem eigenlijk steeds. En mag ik hem hebben, dankjewel. Ik moet even één stapje verder, want dat is wat betrouwbaar. De slijmwand. Oh, die vind ik zo fijn in de slijmwand. Ik heb een kapoensie. Een pansie. Dit diamant. Oh nee, ik heb al slechts waar. Nee, kut. Ik heb een kaart verkloot. Oh, echt. Lekker handig. Mag ik jou hebben? Dankjewel. Wat een onweer, man. Stop eens. Dat is kei irritant.
Heel veel mensen vergeten dat, dan moet je boven. Oh, dus jij hebt het hem niet vergeten, oké. Hey, hij valt mijn hond aan. Nee, mijn hond. Uh-oh. Die gaat dood, ik zeg. Oh, ik heb hem gewoon beschermd. Komt hij hoor. Lekker voor hem. Oh. Krijg man. Kill hem. Pak hem. Rot sneeuwpop van jou. Ja, nu is je bang, hè? Oh! Oh, dat is echt een kei spannend potje, man. Ik ben gewoon heel erg geconcentreerd. Alleen mijn poes die zijn wel dood. Oh. Ik hartstikke dood. Ik ben dood, man. Oh. Ha, je mist. Shit. Oh, wat een vervelend kind is dat, zeg. Oh nee! Oh, ik had hem bijna. Wat een vervelend kind is dan wel. Nou jongens, dit is echt. Ja, vergeet niet te abonneren hier beneden. En het zal fijn zijn. Ik zie jullie de volgende week bij een nieuwe video. Of misschien bij een nieuwe livestream deze week. Of weer een nieuwe video deze week. Ik ga misschien een tweede kanaal aanstarten met een paar vrienden van mij. En anders zet ik wel een keer in de beschrijving welk kanaal dat is. En ik zeg gewoon, ja, later.